Nou, ik denk dat wij hier in Makkum enorm creatief binnen. En ja, we hebben hier natuurlijk een soort toeristen. En we hebben al je winkeltjes wat oors is als oors, wat aparte dingen. En dat vinden mensen leuk. Makkum is net langer alleen nog maar een toeristisch vissersdorpje. Met meer dan 60 bloeiende winkels groeit de centrumfunctie van de hele regio. Eind deze maand worden nog weer eens zo'n nieuwe winkels feestelijk openen. Ik denk dat dat ontstaan is door een heel soort enthousiaste mensen, maar ik toch dat er een hoop vrouwen binnen die een leuk winkeltje beginnen omdat ze daar nog aan hebben en dat heel erg leuk vinden. En net inkomensafhankelijk binnen dus? Net inkomensafhankelijk binnen, inderdaad. Ik zoek ze van dat hun man een baan heeft en dat ze het er leuk bij doen kunnen. En op die manier ontstaat het en groeit het. Nienke Boonstra is een van de succesvolle zakenvrouwen in Makkum. Begonnen als kapster in Hoes, opent ze in Kwarten een beautycentrum dat uit zijn haar eigen kapsalon, ook een nailstylist, een pedicure, een masseuse en zelfs een plastisch chirurg in Vestigen binnen. Binnen al je zelfstandigen die je al je ruimte te huren, wat is mama elkaar sterk maakt, zeg maar. Dus we proberen elkaar om te vullen. En dat zocht ook de consument, die voor de boodschapppen nou in eigen dorp bloot. Wij proberen juist ook wel heel veel hier in Makkum te doen. Zoals de fietsenmaker, daar zijn we net beland. En vooral de boekhandel en de supermarkt, de Jumbo. En heel af en toe gaan we naar andere winkels. Maar de kledingzaken proberen we ook. Dus we doen ons best. Makkum ontwikkelt hem in positieve zin? Absoluut, ja. En de zaken rinnen goed. Marije Groeneveld, die met haar man een wen- en lifestylewinkel had, verhuisde deze maanden in 3 jaar tijd voor de 3e keer naar een groter pand. Vrouwelijke ondernemers zie je Bob al gewerking met elkaar. Ja, we hebben absoluut contact met elkaar. Er werd een heel soort georganiseerd hier in Makkum en ik steeds meer. Er komt een heel soort creativiteit op tafel. En dat is gewoon leuk. Makkum is een leuk recreatief shopplak.